Goedenavond allemaal. Van harte welkom bij het cyber-event van UNIV Oost. Mijn naam is René Buiting. Ik ben manager van de zakelijke afdeling van UNIV Oost. Erg fijn dat u de moeite heeft genomen om mee te doen aan onze online bijeenkomst over cybercriminaliteit. Vooral omdat dit weer de eerste avond is dat de avondklok eraf is. Dus dank je wel daarvoor. U kent UNIV Oost waarschijnlijk als verzekeraar en als bemiddelaar, adviseurs in verzekeringen. Maar we zijn ook een coöperatie. En vanuit die coöperatieve gedachte willen we graag het leven van de mensen hier in de regio wat veiliger en zekerder maken. Dat betekent dat we veel aandacht willen besteden aan preventie en voorkomen van schade of beperken van schade. Als ik die link dan leg naar cybercriminaliteit, dan zien wij dat de traditionele criminaliteit die neemt echt af. Maar de cybercriminaliteit die neemt echt toe. Maar ik ben geen deskundige. Dus ik ben enorm blij dat we hier wel de deskundigheid aan tafel hebben zitten. Annette, Huip en Ezra, dankjewel voor jullie komst alvast. En mag ik jullie vragen om jezelf eventjes voor te stellen? Zeker. Mijn naam is Annette Grootjans. Ik ben binnen UNIV Oost het aanspreekpunt voor collega's en klanten op wat betreft cyber. Deze propositie is toegevoegd sinds afgelopen februari. En ik sta open voor alle vragen vanavond van jullie wat de UNIV voor u te bieden heeft. Mijn naam is Huip Modderkolk. Ik ben onderzoeksjournalist bij de Volkskrant. En ik heb een boek geschreven over de schaduwkant van het internet. Het is oorlog, maar niemand die het ziet. En mijn naam is Ezra Windhorst. Ik ben cyberondernemer. Vanavond geven we een unieke inkijk in de wereld van cybercriminaliteit anno 2021. En hacken we zelfs live een telefoon hier in de uitzending. Dit wil je niet missen. Welkom nogmaals. We gaan beginnen. Het is een evenement van alles bij elkaar. Ongeveer een uurtje. En de bedoeling is dat het zo interactief mogelijk wordt vanavond. We hebben ons best gedaan op een zo leuk mogelijk programma. We hebben drie manieren waarop je live mee kunt doen met onze uitzending. De eerste is Mentimeter. En Mentimeter gaan we gebruiken bij onze interactieve phishing challenge. Dus blijf daar ook vooral voor hangen. Je kunt straks inloggen bij menti.com en de code die op dit moment in het beeld verschenen is. Je kunt dat nu alvast doen, maar we gaan het straks nog een keertje tonen. De tweede mogelijkheid om met de uitzending mee te doen is via YouTube. Je ziet de chat als het goed is in je beeld staan. En hou er wel rekening mee dat je via YouTube niet helemaal anoniem bent. Dus heb je dan vragen die je graag anoniem zou willen stellen, stel die dan via WhatsApp. We hebben twee mensen op de chat zitten die alle vragen voor jullie gaan proberen te beantwoorden. Die kunnen inhoudelijk zijn over cybercrime in het algemeen. Maar die kunnen ook zijn over de verzekeringen van UNIV. Het telefoonnummer staat op dit moment in beeld. En die is de hele uitzending, zoals ik gezegd heb, bemand. Dus stel je vragen, aarzel vooral niet. Dan gaan we nu beginnen met het programma. Zoals ik in de aankondiging al aangaf, gaan we er een kijkje geven in de wereld van cybercriminaliteit anno 2021. En die wereld wordt op het moment toch wel gedomineerd door krantenkoppen. En een aantal van dat soort krantenkoppen die vind je inmiddels in beeld. Maar de afgelopen weken is het echt ongelooflijk hoeveel van dit soort berichten ons om de oren vliegen. En er vallen ons eigenlijk twee dingen aan dit soort berichten op. De eerste is dat als je het slachtoffer wordt van een fysieke inbraak, je echt het slachtoffer bent. Maar op het moment dat je het slachtoffer wordt van een digitale inbraak, dat je vaak als de dader gezien wordt. En dat is toch bijzonder. Het tweede bijzondere is dat je hele grote namen eigenlijk wel in die krantenkoppen voorbij ziet komen, maar het niet vaak over de kleine ondernemer gaat. De MKB-ondernemer of de eenmanszaak. En dat is jammer. Het is natuurlijk fijn als de MKB-bedrijven en ZZP'ers geen slachtoffer worden, maar helaas is dat niet de realiteit. Alleen ze halen de krantenkoppen minder. Betekent dus dat je als MKB-bedrijf of ZZP'er ook slachtoffer zou kunnen worden van cybercriminaliteit. 60% van de Nederlandse MKB-bedrijven is in de afgelopen 5 jaar met een vorm van cybercriminaliteit in aanraking gekomen. In andere woorden, het gebeurt op iedere hoek van de straat, maar we zijn eigenlijk niet zo trots om erover te spreken. Het beeld wat ontstaan is over cybercrime draagt daar ook niet aan bij. Als je kijkt naar Hollywood en naar CSI bijvoorbeeld als serie, dan is het beeld van hacken het volgende. Automatische password decryptors. Deze jongen houdt gewoon zijn zonnebril op, terwijl hij supersnel, foutloos allemaal regels code in een scherm typt. En dit doet veel mensen vermoeden dat cybercriminaliteit zo complex is. Daar kun je niks tegen beginnen, maar dat is zonde. Cybercriminaliteit is namelijk voor een veel grotere groep bereikbaar geworden.
Als we teruggaan in de tijd, gaan we naar 1986. Daar was het allereerste computervirus. Daar werd het concept uitgevonden. En slechts 3 jaar later, 1989, was er al de eerste ransomware-aanval. En ransomware is eigenlijk het gijzelen van bestanden, het versleutelen van bestanden, ze onbruikbaar maken, waarna je als bedrijf weer los geld moet betalen, ransom, om vervolgens je bestanden weer terug te krijgen. Het zal veel terugkomen in de uitzending, dit begrip. En in die eerste variant van ransomware in 1989... waren er eigenlijk 3 uitdagingen te zien. In de losgeldnota werd duidelijk dat je $189 moest betalen naar een bankrekening in Panama. En dat doet ons vermoeden dat het moeilijk was om geld wit te wassen in die tijd. Het computervirus van 1989 werd niet met het internet verspreid, maar die werd nog met een floppy verspreid. En die floppy werd op een brief geplakt en die ging met de post rond. Oftewel, als cybercrimineel was je gelimiteerd tot de hoeveelheid enveloppen die je kon dichtlikken. En het computervirus was, maar is nog steeds een ontzettend complexe bezigheid om te ontwikkelen. De technologie in 2021 heeft eigenlijk al die problemen voor ons opgelost. De eerste is het computervirus. Computervirus is tegenwoordig kant en klaar te koop op het dark web. En dat dark web, dat heeft een aantal marktplaatsen en dat is hier een voorbeeld van. Alphabet Market. En wat hier te koop aangeboden wordt is een kant en klaar ransomware pakket wat ik kan downloaden en wat ik vervolgens kan gebruiken om slachtoffers mee te maken. Ik kan zelf bepalen hoeveel geld er betaald moet worden. Ik kan zelf bepalen wat mijn adres is. Waar dat geld vervolgens op overgemaakt moet worden. Ik kan mijn eigen helpdesk teksten, et cetera, allemaal configureren. Dit pakket is al meer dan 25.000 keer verkocht. En voor $309 af te rekenen in bitcoin ben je hier de eigenaar van. En wat merkwaardig is, is als je naar de titel kijkt. Philadelphia Ransomware, new version, cheap, all automatic, unencryptable, updated bonus, 20% off discount, limited offer. Oftewel, deze cybercriminelen hebben nagedacht over hun marketingstrategie toen ze dit illegale product positioneerden op deze marktplaats. En als je je afvraagt of je een goede koop doet aan dit computervirus, dan zou je naar het review-systeem kunnen kijken. Dus dit zijn cybercriminelen die andere cybercriminelen beoordelen op de kwaliteit van het product. En deze Philadelphia ransomware, dat is een absolute aanrader. Een van de quotes is, this is good seller, top customer service and great product, buy with no fears. Dat stukje van die top customer service is ook geen grap. Op het moment dat je dit computervirus gekocht hebt en je komt er technisch niet helemaal uit, kun je een helpdesk ticket inschieten alsof het je eigen IT-afdeling is en zij helpen je vervolgens weer een stapje verder. We zien dus dat deze bedrijfstak aan het professionaliseren is. En dat zie je bijvoorbeeld ook aan de advertentie van deze zogenaamde top-notch moneymaker. Die heeft terms and conditions geplaatst, maar nog bijzonderder is zijn bedrijfsvisie. Hij schrijft, we've created, produced and shared the latest in moneymaking, fraud, hacking, software and services. We've been around for a while, leading on the darknet and helping those just like you improve life. You'll receive near instant delivery, top quality support and 100% satisfaction. We're passionate about helping people create wealth so they can live a better life. Let's get paid. En dat let's get paid is eigenlijk cruciaal. 75% van alle digitale criminaliteit heeft nu een geldelijk motief. In andere woorden, het is belangrijk om geld te verdienen. En dan maakt het eigenlijk niet zo heel veel uit dat je doelwit bent of je hoeft geen doelwit te zijn om slachtoffer te worden. Wie je als organisatie bent of wat je als organisatie doet, kan in heel veel gevallen doorslaggevend zijn of je in de kijker speelt van cybercriminelen, maar ook in heel veel gevallen niet. En dat is nou net zo belangrijk om te beseffen. Ze schieten met hagel in de hoop om eens raak te schieten. En dat er raakgeschoten wordt, dat is wel duidelijk. We zien hier de infectiekaart van WannaCry in mei 2017. Dat is een grote internationale virusuitbraak. En al die puntjes die je ziet verschijnen zijn slachtoffers die over de hele wereld tegelijkertijd eigenlijk gemaakt worden. In een periode van 3 dagen worden er 250.000 computers wereldwijd geïnfecteerd. En dat toont ook gelijk de immense kracht van het internet aan. We staan digitaal in verbinding met iedere bedrijfsvoordeur, met iedere particuliere voordeur. Het stelt ons in staat tot een ongelofelijke handel op globale, op wereldwijde schaal. Maar tegelijkertijd brengt dat ook deze risico's met zich mee. We weten nu waar we een computervirus vandaan moeten halen. We weten nu ook dat we het met het internet kunnen verspreiden. Maar die laatste stap, dat geld witwassen, dat kan nog uitdagend zijn. En daarvoor zijn er inmiddels, nou ja, niet per se voor het geld witwassen natuurlijk, maar in Nederland zijn er inmiddels meer dan 40 van dit soort bitcoin pinautomaten. Daar kun je je bitcoin adres invullen en vervolgens krijg je er cash euro's weer uit. Het is kinderlijk eenvoudig geworden als cybercrimineel om ook weer wit te kunnen wassen. De uitdagingen van 1989 bestaan in 2021 niet meer. Net als dat de uitdagingen van het ondernemen in 1989 totaal anders zijn dan de uitdagingen als ondernemer in 2021. Dat het zo'n grote economie is geworden, cybercriminaliteit, heeft ons ook steeds tot de vraag geleid, wie is dan de rijkste hacker ter wereld? Nou, we hebben twee kanshebbers daarvoor.
Nummer 1, dit is Yevgeny Nukulin. Hij heeft mij in ieder geval een keer gehackt en waarschijnlijk ook velen van jullie. Bijna iedereen met een LinkedIn-profiel die is wel een keer gehackt door deze man. En hij heeft de gebruikersnamen en wachtwoorden te koop aangeboden op het dark web. Vervolgens konden andere hackers die kopen en die gebruiken om bijvoorbeeld jouw LinkedIn-account over te nemen. Hetzelfde is ook gebeurd met Dropbox. En dat hij daar veel geld mee heeft verdiend en dat hij zich niet schaamt om dat te tonen, dat wordt wel duidelijk uit deze video die gepubliceerd is. Hij rijdt hier namelijk met zijn Lamborghini Huracan en zijn Audi R8 ergens in Rusland over de snelweg. En dit is bijna een soort promovideo waarin deze auto's getoond worden. Samen zeker een 500.000 euro waard en schijnbaar dus verdiend met het hacken van Dropbox en LinkedIn. Een tweede kanshebber voor de prijsrijkste hacker ter wereld zou deze man kunnen zijn, Igor. En Igor is een van de beruchte bendeleden van Evil Corp. En dat hij zich helemaal niet schaamt, dat wordt wel duidelijk uit deze foto van zijn Nissan Skyline GTR, waar hij het logo heel groot op de motorkap heeft geplaatst in een sticker. En ook met deze auto rijdt hij gewoon rondjes over de openbare wegen. Igor heeft mede zijn geld verdiend door het hacken van Garmin. En in die case zijn er meerdere miljoenen aan losgeld betaald. Ook een ransomware aanval. En dat ook Igor het niet erg vindt om af en toe wat te laten zien in het openbaar, dat zie je hier wel. Met deze video is hij aan het driften in zijn Audi R8 met speciale bestikkering ergens op de straten. En een saillant detail is dat de toren die je een beetje linksachter in beeld ziet het Russische ministerie van Justitie is. Nou, ik zou dat in Nederland al niet durven, laat staan in Rusland, en al helemaal niet als ik ook nog daadwerkelijk een crimineel verleden heb. Ze schamen zich werkelijk nergens voor. En wat dan het meest bizarre is dat het slachtoffer de schuld krijgt. Word je slachtoffer van cybercrime in Nederland, dan krijg je de schuld. Had je het beter moeten weten. Het is dom dat je in die phishing link bent getrapt. En dat is echt niet eerlijk en daar willen we iets aan doen. Vanavond willen we bewustwording creëren, maar willen we ook aandacht voor het onderwerp vragen en jullie praktische tips geven om cybercriminelen in het vervolg slimmer af te kunnen zijn. We gaan verder met de uitzending. Dankjewel. We zitten weer aan tafel. Huip, een hele goede avond. Deze beelden komen jou niet onbekend voor als het goed is. Nee, de driftende man. En wat nog een aardig detail is, het is van Evil Corp inderdaad. De schatting is dat die zo'n 50 miljoen per jaar kunnen binnenhalen. Nog een aardig detail is, zijn schoonvader werkt bij de FSB. Maar dat moet puur toeval zijn. Ja, ongelooflijk. Maar dit is niet een op zelfstaande case. We hebben in vaker grote internationale ransomware-uitbraken gezien. Zo ook van Maersk. Wat kun je daarover vertellen? Ja, Maersk was eigenlijk niet een klassieke ransomware aanval. Dat is meer een soort sabotagevirus. En wat dat laat zien is dat, kijk, het idee is wel eens, er worden grote bedrijven gepakt. En het einddoel kan ook een groot bedrijf zijn. Maar inlichtingendiensten of staten, dus iets anders dan per se criminele groeperingen, die zijn ook wel degelijk geïnteresseerd in die kleinere bedrijven, omdat ze daarmee bij de grote uit kunnen komen. En dat zag je bijvoorbeeld goed bij die aanval in 2017. Misschien weten mensen het nog, toen de Rotterdamse haven een deel daarvan 2 weken plat ging. Die aanval begon niet in Rotterdam, ook niet in Nederland, maar die begon ergens bij een heel klein bedrijfje in Oekraïne. Het heette Intellect Service en die maakte een boekhoudprogramma, MiDoc. Mm-hmm. En dat boekhoudprogramma werd vooral, 90% van de klanten zat in Oekraïne, dus werd vooral in Oekraïne gebruikt. Nou, Russische hackers zijn op een gegeven moment dat kantoortje zeg maar binnengedrongen, hebben zich in die software genesteld. En tijdens een van die updates hebben ze een kwaadaardige update meegegeven, een kwaadaardige versie meegegeven. Nou, die werd geïnstalleerd. Toen konden ze eerst spioneren, dat hebben ze een aantal maanden gedaan. En toen hebben ze eigenlijk een soort sabotagevirus losgelaten. En wat er toen gebeurde is, dat raakte niet alleen, dat was overigens een dag voor de Nationale Feestdag, dat raakte niet alleen het vliegveld, de post, al dat soort bedrijven. Maar het ging ook via bijvoorbeeld Maersk, via allerlei grote bedrijven weer naar Nederland toe. En zo kwam het in Rotterdam. Nou, nog een ander voorbeeld waarbij een klein bedrijf uiteindelijk ervoor kan zorgen dat ook grote bedrijven worden geraakt, dus dat die ook niet daar gevrijwaard blijven. Vorig jaar maart werd bekend dat Gunnebo, dat is een Zweeds concern, en die maken kluisjes, de techniek voor kluisjes in bijvoorbeeld banken. Ook bij nucleaire installatie, maar we houden het even bij banken om het niet te groot te maken. Dus de techniek om die kluisjes goed en veilig te maken, dat is zo'n combinatie tussen fysiek en digitaal. Nou, er was een werknemer van Gunnebo en die zat thuis en die wilde via het remote desktop
protocol. Misschien kennen mensen dat. Dus als je thuis even tegen een probleem aanloopt en je zegt tegen die IT-afdeling van kijk maar even met mij mee. Dan gebruik ik vaak het remote desktop protocol. Die keek even mee. Op dat moment werd er gescand en werd gezien dat er zo'n verbinding was. En hoe ze het hebben gedaan is niet helemaal duidelijk, maar ze zei de hackers zijn binnengekomen bij Gunnebo. Ze hebben toen tienduizenden documenten gevonden. En die hebben ze uiteindelijk gepubliceerd. Ze zijn ook nog bijna slachtoffer geworden van een ransomware-aanval. Maar dat is niet gelukt, omdat ze toen gewaarschuwd waren. Maar die documenten die waren dus in juni gepubliceerd. Mm-hmm. En dan zie je hoe dat kan gaan. Want in oktober werd er ineens een bank in Oostenrijk overvallen. En dat gebeurde op een ongelooflijk bijna Mission Impossible-achtige manier. Want wat hadden de aanvallers nou gedaan? Ze hadden allemaal kluisjes leeggeroofd. Maar als je moet weten dat je voor zo'n kluisje moet je eerst naartoe. Dan moet je een nummer invullen, 26. Dan moet je een vingerafdruk doen. En dan, als er daadwerkelijk een pakketje komt, als dat allemaal klopt, code invoeren, dan moet je ook nog met een fysieke sleutel dat kluisje openen. Dus je denkt, het is onmogelijk. En toch waren al die kluisjes leeggeroofd. Ze hebben de Nederlandse beveiligingsonderzoekers dus gekeken in die hele batch met documenten. Kon je daar nou uit afleiden hoe die kluisjes werkten? Kon je dus op die manier, digitaal eigenlijk, die systematiek kraken? En dat bleek mogelijk te zijn. Dus door die door die ene actie van die medewerker van Gunnebo, werd een half jaar later een bank in Oostenrijk gekraakt, overvallen. Dat laat zien hoe het allemaal in elkaar grijpt. Dus als ik het goed begrijp, in het eerste voorbeeld was het een Oekraïens boekhoudkantoor of een ontwikkelaar van software die gehackt werd. Vervolgens werd daar een stukje kwaadaardig of een stukje virus in het programma gestopt. En dat werd naar alle klanten gestuurd. En die klanten werden vervolgens slachtoffer. Ja. En dat verspreidde zich vervolgens ook nog eens verder. Ja, ging nog weer een laag verder. Ja. Het ging naar alle Windows-computers eigenlijk. Het infecteerde alle Windows-computers. Ja. En in het geval van Gunnebo is een vervelend bijeffect dus dat de technische beschrijvingen lekten die fysieke criminelen de fysieke wereld weer konden gebruiken om al die bankkluisjes mee te Dus dat was een combinatie tussen fysiek en digitaal. Maar het laat zien dat die waardevolle, dat één foutje of één zwakke plek, waar dan ook in de organisatie, er is ook een Gunnebo-afdeling hier niet ver vandaan in het oosten van Nederland. Ja. Dus waar je ook een zwakke plek kan vinden, die zwakke plek kan ervoor zorgen dat er uiteindelijk heel veel verder, omdat we zoveel aan elkaar geknoopt hebben, schade ontstaat. Duidelijk. Dus de conclusie is, zo kan een groot bedrijf slachtoffer worden van een klein bedrijf. En zo kan een klein bedrijf uiteindelijk dus... Omdat we alles zo verweven hebben, is het mogelijk om... En dan moet je ook bedenken, hoe kijken inlichtingendiensten? Kijk naar de grote SolarWinds-hack in de Verenigde Staten. Inlichtingendiensten kijken naar wat is de makkelijkste plek om zoveel mogelijk slachtoffers eigenlijk te maken. Ja. Dus de Amerikanen en de Britten pakten Belgacom, want dan zaten ze eigenlijk bij alle mobiele telefoonbedrijven in de hele wereld. De Russen pakten SolarWinds, want dan zaten ze in één keer bij de hele Amerikaanse overheid binnen. Ongelooflijk. We gaan door met de interactieve phishing-uitdaging en praten straks weer verder met Huib. Dankjewel. Zoals gezegd, we willen een zo interactieve uitzending als maar mogelijk maken. En daarvoor gaan we de Cybersecurity Challenge doen. Die bestaat eigenlijk uit drie onderdelen. Onderdeel 1 is dat we 5 voorbeelden gaan bekijken van wat mogelijk phishing mails kunnen zijn. Misschien zijn het phishing mails, misschien ook geen phishing mails. Vervolgens gaan we een stukje theorie behandelen. En dan gaan we die theorie daarna weer op de 5 voorbeelden toepassen. En dan weten we ook hoe jullie zelf gestemd hebben. Dus je kunt stemmen of het ja of nee is. Dat kan via menti.com. Gebruik daarvoor de code die op dit moment in beeld staat. Of de QR-code die je wellicht ook kan scannen. En stem alsjeblieft met ons mee. Dan gaan we beginnen met het eerste voorbeeld. Deze mail is bij jou, stel je voor, binnengekomen. Je kent deze persoon misschien ook wel. En die probeert je te bereiken in Microsoft Teams. En op het moment dat je dus Microsoft Teams opent, het linkje, dan wordt er gevraagd om daar je wachtwoord achter te laten. Want je moet natuurlijk inloggen op Microsoft Teams. Deze mail zou je wellicht vaker gezien kunnen hebben. Komt niet op een heel raar tijdstip voorbij in dit geval. En ga er even voor het gemak van uit dat het een collega is of een belangrijke klant die je dit bericht stuurt in de beoordeling van deze e-mail. En dan gaan we nu verder naar het tweede voorbeeld. Ik hoop dat jullie allemaal mee hebben kunnen stemmen via Menti.
tweede voorbeeld, dat is een factuur die je binnenkrijgt. En wat we vaak als reactie krijgen op dit bericht is: ik ben helemaal geen klant van KPN. Ik snap het, maar doe even met ons mee. Je bent in dit geval klant van KPN. Dus het bericht komt heel erg toevallig op het juiste adres binnen. Je moet nog een factuur betalen, in totaal voor €475. En je kunt naar de factuur toe door op het linkje in de e-mail te klikken. En de vraag is of deze betaallink echt of nep is. Ik hoop dat jullie hebben kunnen antwoorden. Gaan we door naar het volgende voorbeeld, nummertje 3. Je bent hard op zoek, net als vele bedrijven in Nederland, naar nieuwe werknemers, de War for Talent. En er komt een geweldige sollicitatiebrief binnen van Beatrix Jansen. Precies waar je naar op zoek was. Je hebt ook inderdaad een vacature openstaan. En dit komt heel erg gelegen. Beatrix verwijst naar de bestanden in de bijlagen. Dus nou ja, de vraag is, kun je deze sollicitatiebrief in de bijlagen openen of doe je het toch niet? En gaan we rustig door naar het volgende voorbeeld. Deze mail komt binnen dat er ongebruikelijke loginactiviteiten plaatsvinden op jouw account. En dat is een mailtje wat van Microsoft afkomstig is. En ze verwijzen naar verkeer wat uit Nigeria komt. Het is allemaal een beetje verdacht. Dus het is heel belangrijk dat je zo snel mogelijk inlogt om te kijken wat er nou eigenlijk aan de hand is. Zodat je kunt beslissen of je je wachtwoord moet veranderen. Er zit een knop onder waar je op kunt drukken. En de grote vraag in dit geval is, klik jij op de knop? Ja of nee? We gaan door naar het laatste voorbeeld alweer. Je bent bezig met de nieuwe website en er worden wat foto's voor toegestuurd. Die worden gedeeld door een collega. Gaat via WeTransfer. Nou ja, volgens mij ziet WeTransfer er inderdaad zo uit. Foto's van de nieuwe website, 259 MB in een zipje. En je collega vraagt of je alsjeblieft er 5 wil kiezen uit het bestand, zodat die op de website geplaatst kunnen worden. De grote vraag aan jou is, download jij de foto's? Ja of nee? En met deze 5 voorbeelden zijn we alweer aan het einde van het eerste gedeelte van de Cybersecurity Challenge. We gaan door met een stukje theorie. Want die theorie kan je in het vervolg heel goed helpen bij het herkennen van phishingmails. Het idee achter phishingmails is dat de inhoud eigenlijk steeds complexer wordt. Dus naarmate er meer datalekken komen, des te meer relevante informatie er eigenlijk rondzwerft op het internet. We hebben daar later in de presentatie ook wat voorbeelden van. Maar dat betekent dus dat de inhoud van een e-mail gebruiken om phishing te herkennen eigenlijk een heel slecht idee is, maar tegelijkertijd is dat de meest toegepaste truc om phishing te herkennen. Namelijk, ik lees wat er in die e-mail staat en als dat gek is of afwijkend is, dan zal het wel phishing zijn. Zoals ik zei, de inhoud wordt steeds moeilijker van echt te onderscheiden, dus het is heel erg belangrijk dat je verder kijkt dan de inhoud alleen. En daarvoor zou je naar afzenders en naar linkjes moeten kijken. Maar de vraag is, hoe kun je nou eigenlijk zo'n afzender of zo'n linkje goed herkennen? En daarvoor gaan we een klein stapje terugmaken naar de manier waarop het internet werkt. Dat klinkt super complex, maar geloof me, het valt heel erg mee. Als je naar www.univ.nl gaat, dan ga je eigenlijk in de achtergrond ergens naar een IP-adres toe. En dit IP-adres is een voorbeeldje 212.159.231.13. Het internet, vroeger toen het uitgevonden werd, bestond alleen maar uit dit soort IP-adressen. Maar eigenlijk kwamen ze al heel snel tot de conclusie dat mensen ontzettend slecht waren in dit soort reeksen onthouden, maar ontzettend goed waren in namen zoals bijvoorbeeld univ.nl onthouden. Dus uiteindelijk is dat laagje ertussen gezet, maar de praktijk is nog steeds hetzelfde. Ik ga naar univ.nl, maar in de achtergrond ga ik naar dat 212-adres. En zoals je dat zou kunnen lezen, puur ter illustratie, is land, stad, straat, huisnummer. Dus Nederland, Amsterdam, De Dam, huisnummer 1, oftewel de Bijenkorf. En dat is een adres waar je prima naartoe wilt, waar je je vertrouwd voelt, allemaal niks aan de hand. Maar als ik naar een andere domeinnaam ga die er praktisch op lijkt, univ-inloggen.nl, ga ik misschien wel naar 26001. Wat bijvoorbeeld Rusland, Moskou, Slechte Straat, huisnummer 1 zou kunnen zijn. Een plek waar ik fysiek liever helemaal niet zou willen zijn. Maar op het internet heb je dat niet in de gaten. Je bent er in een paar seconden of in een seconde. Dus die enorme reis in kilometers die je maakt, die heb je niet meer door. En dat is dus ontzettend belangrijk om je te beseffen. Dat een domeinnaam moet 100% kloppen en die moet ook 100% legitiem zijn. Nou ja, een domeinnaam, waar bestaat dat dan uit? Nou, allereerst heb je HTTP of HTTPS. Daar zul je vast wel eens van gehoord hebben. De banken hebben heel erg lang campagne gevoerd dat als je HTTPS ziet, dat alles piekfijn in orde is en dat het te vertrouwen is. Maar helaas is dat niet meer. In de voorbespreking vertelde Huib zelfs dat 80% van de phishing sites op dit moment al een HTTPS adres hebben. En daarmee betekent dat dat het dus geen enkele garantie meer biedt of je met een echte of met een nep site te maken hebt.
Een domeinnaam bestaat ten tweede altijd uit bijvoorbeeld iets.voorbeeld.nl. En daarbij kan je ook voorbeeld.nl/iets hebben. En we gaan ook weer terug naar de basisschool en daar moest je vroeger werkwoorden ontleden. Nou, dat kun je met domeinnamen dus ook doen. Dus voorbeeld.nl is in dit geval de domeinnaam. Alles wat voor de puntjes komt is niet interessant en alles wat na de slashes komt is in dit geval ook niet interessant. Dus ga bij het ontleden van een domeinnaam altijd terug naar de basis, wat in dit geval voorbeeld.nl is. Bedrijven zijn namelijk eigenaar van zo'n domeinnaam. Ook u zult een domeinnaam hebben waar je uw best op doet om het zo goed mogelijk te beschermen. Dus univ.nl wordt zo goed mogelijk beschermd. En achter univ zit niet geheel toevallig ook e-mailadressen info@univ.nl. Dat is eigenlijk één en hetzelfde adres. Nou, stel je voor, ik zou zo'n adres willen gaan manipuleren om daar een phishingcampagne aan op te hangen. Dan zou ik bijvoorbeeld een aantal variaties kunnen maken. Nou, we hebben demobank.nl genomen en bankieren.demobank.nl. Als je dat demobank vervangt door een bank die je kent, dan zijn het over het algemeen de echte adressen. Stel je voor, ik zou dat als cybercrimineel willen gaan manipuleren. Dan kan ik er bijvoorbeeld voor kiezen om bij demobank de O te vervangen door een 0. Kan dus fysiek een totaal andere plek ergens op de wereld zijn. Honderden, duizenden, tienduizenden kilometers verderop. Maar in basis maar één letter verschil. Bankieren-demobank.nl. Streepjes breken af, puntjes, of streepjes verlengen en puntjes breken af. Dus bankieren-demobank.nl is gewoon een langer adres. Terwijl bankieren.demobank.nl het juiste adres is. En je hebt dan bijvoorbeeld nog demobank.online. Er zijn 500 nieuwe top-level domains vrijgegeven. .app, .shop, .amsterdam, .tech. Je kunt het allemaal zo gek niet verzinnen of ze zijn er. Dus zorg ervoor dat je daar echt goed op let en dat de domeinnaam 100% overeenkomt. Nou, dan zal je je afvragen, moet ik dan alle domeinnamen uit mijn hoofd gaan leren? Nee, dat lijkt me ook een beetje te lastig, dat gaat hem niet worden. Maar daar heb je een hele handige en vooral ook hele makkelijke truc voor. We noemen het de Google-proof. Dus op het moment dat je ergens een domeinnaam ziet staan waar je een beetje twijfelt of die legitiem is, vul dan het domein letterlijk in Google. En als het niet de eerste hit is in Google, dan moet je je echt zorgen gaan maken of in ieder geval af gaan vragen of je hier wel mee verder moet gaan. Je moet het vaak niet proberen om erachter te komen of het nou malafide was of niet. Nee, je kunt het beter voorkomen. Dus gebruik die Google-proof, vul de domeinnaam in de adresbalk en als het niet een van de eerste, nou, laten we zeggen 10 hits oplevert, dan moet je je echt afvragen of je wel verder moet met dit bericht. Want cybercriminelen zullen je altijd verleiden om tot actie over te gaan. Dus twijfel je of je moet handelen, bij twijfel niet inhalen. We gaan door naar het volgende gedeelte. Als het goed is zijn de Mentimeter resultaten op dit moment binnen. En als het goed is gaan die nu inmiddels ook op het scherm getoverd worden. Dan gaan we nu naar het eerste voorbeeld. Nou, hier is op gestemd. 43% van jullie dacht dat de link te vertrouwen was. En 57% van jullie dacht dat de link niet te vertrouwen was. Nou, laten we het voorbeeld er nog eventjes bij pakken. Ik moet het helaas vertellen dat dit berichtje inderdaad niet te vertrouwen was. En deze is wel echt heel moeilijk. Deze is bijna niet van echt te onderscheiden. Dat klopt, want deze mail is gewoon nagemaakt van een echt bericht wat door Microsoft Teams verstuurd wordt. Dit om dus te illustreren hoe belangrijk het is om verder te kijken dan hetgene wat qua inhoud op je scherm staat. Als je naar de afzender gaat, dan zie je no reply at teams-microsoft.nl. En teams-microsoft.nl zou je dat onderwerpen aan de Google-proof levert helemaal geen resultaten op. Want het is, volgens mij is het microsoft.com waar Teams zijn mailtjes uit verstuurt en dus niet teams-microsoft.nl. We gaan door naar het tweede voorbeeld. Dat was de KPN-factuur. Nou, de KPN-factuur daarbij geeft 30% aan dat deze betaling niet te vertrouwen is. En 3 mensen, het zijn absolute, die geven aan dat deze link wel te vertrouwen is. Nou, als we ook naar dit voorbeeldje gaan en we maken hem groot, dan zie je dat er iets gebeurt met de muis. En dat is een trucje wat je zelf ook toe kunt passen. Dit is wat ze hoveren noemen. En bij hoveren beweeg je je muis boven het linkje. Dus in tekst staat er kpn.com/factuur. Maar als je je muis daarboven beweegt, dan zie je wat er echt achter dat linkje gebeurt. En in dit geval is dat http://rubendemeijer.nl. Als we dat stukje ontleden, want alles naar de slashes hadden we afgesproken, dat telt niet. Rubendemeijer.nl heeft natuurlijk niets te maken met KPN. En KPN zal nooit zijn facturen of aanmaningen sturen namens Rubendemeijer.nl. Dus zo had je eigenlijk heel eenvoudig kunnen herkennen dat dit om phishing gaat. We gaan door naar het volgende voorbeeld. Hier komt de sollicitatiebrief van Beatrix Jansen. Hierbij hebben 26 mensen aangegeven dat deze sollicitatie niet te vertrouwen is. 9 mensen hebben aangegeven deze sollicitatie wel te vertrouwen. Nou, als we naar Ziggo Mails gaan,
van Beatrice Jansen, dan zien we dat SIP-bestandje dus. En de reden dat we dat heel specifiek uit willen lichten is omdat SIP-bestandjes heel handig zijn in het camoufleren en verstoppen van computervirussen. Dus krijg je een SIP-bestandje binnen, dan moet je altijd even extra alert zijn of het wel echt is wat je verwacht en of je ook dat bericht wel verwacht. Twijfel je of het legitiem is of dat je ermee verder moet, bel dan altijd even met de afzender. Begrijp dat dat in het geval van Beatrice Jansen wat lastig is, want je hebt natuurlijk geen contactinformatie. Maar hou er rekening mee dat SIP-bestandjes dus per definitie een verhoogd risico vormen. In dit geval had je het ook kunnen herkennen aan ziggomails.com, want dat is niet de afzender van Ziggo Mail, dat is ziggomail.com. Dus ook dit was de tweede reden of de tweede factor waaraan je had kunnen herkennen dat het in dit geval om phishing ging. We gaan door naar het volgende voorbeeld. 31 van jullie gaven aan dat dit niet te vertrouwen was. 3 van jullie gaven aan dat dit wel te vertrouwen was. Nou, gaan we nog eens naar de mail kijken. En deze is eigenlijk ontzettend slim. Want de meeste van de mensen die we dit berichtje voorschotelen, die zeggen, ja, maar het komt uit Nigeria. En als Nigeria is, is het per definitie niet te vertrouwen met e-mailtjes en alles wat met phishing te maken heeft. Ik begrijp op zich de overweging, maar die is natuurlijk niet helemaal relevant in dit geval. Wat je ziet bij de afzender is no-reply-ms-team2@outlook.com. En als we daarover nadenken, dan is outlook.com als afzender of als domein, dat voelt eigenlijk heel erg logisch als je te maken hebt met Microsoft. Maar Outlook is de gratis e-maildienst van Microsoft. En dat betekent dat je als particulier eigenlijk ieder adres wat je maar bedenken kunt, kunt registreren op outlook.com. En op het moment dat je met Microsoft echt te maken hebt, dan heb je natuurlijk @microsoft.com. Dus het is een hele slimme truc geweest om een domein na te maken als het ware, waardoor je een bepaalde waarde of een bepaalde reputatie aan de afzender gaat hechten. Maar het zou hetzelfde zijn als dat je met Google te maken hebt en dat er een @gmail-adres gebruikt wordt als afzender. Dus @outlook.com was in dit geval de reden waarom je dit bericht als phishing zou moeten bestempelen. Gaan we alweer naar het laatste voorbeeld van onze cybersecurity challenge. 17-17, gelijk spel. Is het veilig om deze link te gebruiken? Nu was het natuurlijk ontzettend leuk geweest als wij ook een echt mailtje ertussen hadden geplakt. Maar ja, dat hebben we niet gedaan. Sorry daarvoor. Ook dit was een phishing-poging die afkomstig is van we-transfer.eu. En ja, je hoort het al, we-transfer.eu. Dat is ontzettend moeilijk of dat nou het echte domein van WeTransfer is of dat het een neppert is. Maar op het moment dat je dit in Google intypt, we-transfer.eu, is het niet eens een van de eerste 10 zoekresultaten op de pagina. En ook in dit geval zou de downloadknop dus naar een malafide of een kwaadaardige bijlage leiden. En was het dus een succesvolle phishingaanval geweest. Dit was alweer het einde van onze cybersecurity challenge. Ik hoop dat jullie er wat van geleerd hebben en we gaan door naar het volgende onderdeel. We zijn weer terug aan tafel. Huip, je hebt een boek geschreven. Het is Oorlog, maar niemand die het ziet. Ja. Geweldig boek. Kan ook iedereen die aan het kijken is van harte aanbevelen om het boek te lezen. Maar voor de mensen die het nog niet hebben gedaan, wat heb je geschreven en waarom? Ja, nou ja, ik heb iets geschreven over ik noem het even de schaduwkant van het internet. In 2013 werkte ik bij NRC Handelsblad en toen kwam ik in aanraking met de Snowden-documenten. Edward Snowden, misschien, nou, mensen kennen hem vast nog wel, de klokkenluider van de NSA. Ik heb een deel van zijn documenten gekregen, ging ook over Nederland. En ja, het verbaasde mij heel erg van, oké, als dit allemaal, als inlichtingendiensten dit allemaal kunnen doen, waarom is daar niet een veel groter maatschappelijk debat eigenlijk over? En kennelijk brengt internet, de introductie van internet, dit met zich mee. En dit is dan echt de enorme schaal waarop je informatie kan verzamelen. Dus dat onderwerp, ja, dat heeft me sinds die tijd, dus nu bijna 8 jaar, eigenlijk nooit meer losgelaten. En daar schrijf ik nog steeds met veel enthousiasme over. En dat heeft 2019 tot een boek geleid, ja. Geweldig, super. En het onderwerp cyber heeft niet alleen Huip geïntegreerd, maar ook Univé. Dat klopt, ja. Ja. Er is een vangnetdekking geïntroduceerd tegen cybercrime. Kun je daar iets over vertellen? Ja, zeker is dat. Kijk, Univé is een verzekeraar en een intermediair die zorgt dat de mensen de goede verzekering hebben. Maar ja, pas als je schade hebt, dan krijg je een uitkering. En het liefst wil je natuurlijk de schade voorkomen. Dus wij proberen onze leden te helpen om schade te voorkomen of te beperken. En we hebben gezien wat de impact kan zijn van cybercriminaliteit op mensen. Maar ook op bedrijven. Dus we zitten hier met een aantal bedrijven die meekijken. Als die gehackt worden, dan kan dat een enorme impact hebben op de bedrijfsvoering. We weten dat de meeste ondernemers wel weten dat dit gaande is. Maar de meeste ondernemers zitten wel te worstelen met de vraag van, goh, maar waar zit nou precies binnen mijn bedrijf het probleem? En belangrijker nog, wat kan ik eraan doen?
En daar proberen wij mee te helpen. En voor wie is dat? Dat is eigenlijk voor alle leden van Univé die een Univé-polis hebben. Oké, duidelijk. En wat houdt het ongeveer in? Wat kan ik verwachten? Nou, het is een basisdekking. En het is vooral bedoeld in eerste instantie om schades te voorkomen en te beperken. Mm-hmm. Dus op het moment dat je denkt van ja, ik heb nog geen schade, maar ik wil eigenlijk wel weten of ik het goed geregeld heb, kun je bellen. Dus bijvoorbeeld de vraag van een ondernemer: ik heb klantdata in mijn systeem zitten, hoe kan ik die goed beschermen? Maar ook als je al wel gehackt bent, dan kun je daar ook een beroep op doen. En dan zullen ze jou maximaal helpen met alle kennis die ze hebben om die schade te beperken. Liefst te voorkomen natuurlijk, maar dat lukt niet altijd. Verder zijn we wel bezig, dit is de basisdekking. We zijn wel bezig om daarop verder te bouwen, om onze leden ook de mogelijkheid te bieden om op maat aanvullende dekkingen toe te laten voeren. Duidelijk. Want krijg ik dan nu een rekening als ik om hulp vraag? Of? Nee, er komt geen extra rekening. Dus je kunt zo vaak om hulp vragen als je wil. Dat zit eigenlijk gewoon bij onze premies in verweven van de verschillende dekkingen die er zijn. Super. Dat is wat we doen. En het eerste jaar is sowieso gratis. En daarna is het inderdaad een kleine vergoeding per maand die erbij in zit bij de inboedel of inventaris of opstal. Super, dankjewel. Huib, jij noemde net in de introductie dat je het hebt gehad over de schaduwzijde van digitalisering. Kun je daar meer over vertellen? Dat kan ik wel. Alsjeblieft. Ja. Het idee is, of het idee bestaat in, denk ik, in de samenleving, dat digitalisering is goed, is levert gemak op. Dus daarom doen heel veel mensen dat. Hè. Dus die nemen bijvoorbeeld een slimme deurbel, want dat is handig. Want als je dan op vakantie bent, dan zie je dat er iemand voor de deur staat en dan kun je mee communiceren. En dat lijkt ook heel logisch. Maar dat houdt ook extra risico's in. En die risico's die manifesteren zich vaak niet heel duidelijk. Dus om die deurbel te nemen, je ziet niet meteen wie er vervolgens, als die deurbel aan het internet hangt, ook kan kijken of jij wel thuis bent. Dat zie je niet. Je ziet alleen die persoon die voor die deurbel staat. Nou, dan kan dat voorbeeld, denk ik, of hoe die risico's er eigenlijk uitzien en waarom we dit denken, kan ik goed uitleggen aan de hand van het voorbeeld met het elektronisch patiëntendossier. Dus vroeger hadden we allemaal een medisch dossier. Dat was voorheen papier. Dat lag dan bij de huisarts. En dat was in zekere zin wel veilig. Want ja, dan moest je, als ik die wilde hebben, dan moest ik naar die huisarts toe en dan moest ik zijn sleutel hebben en dan lag dat waarschijnlijk ergens in een kluisje. Maar het was ook niet heel veilig, want ja, als je daar eenmaal bij kon, kun je de hele stapel meenemen. Dus het lijkt heel logisch om dat digitaal te maken, want dan kun je het veel beter beveiligen. Dus nu hebben alle huisartsen een inlogcode en dan hebben ze een UC-pas en dan wordt er een check gedaan. Dus dat klinkt heel goed. En het is ook veel gemakkelijker. Dus dan kun je dat medische dossier kun je beter beveiligen. Maar wat is nou het risico op de langere termijn? Of wat is het sowieso het risico? Is dat nu, voorheen, als veel mensen bij mijn medisch dossier wilden komen, moesten ze dus praktisch gezien eerst gaan opzoeken wie mijn huisarts was. En dan moesten ze allemaal daar voor de deur gaan staan. En dan moesten ze die kamer vinden en dan moesten ze naar binnen. Dus je kan je voorstellen, dat gaat niet echt. Ja, één iemand kan dat misschien doen en dan ben je hem ook kwijt. Dus dat is vervelend. Dus voor die ene is het heel goed. Maar je kan niet daar een heel rijtje met mensen neer gaan zetten, want dat valt op. Maar in de digitale samenleving kan dat wel. Om een voorbeeld te geven, toen Barbie, Samantha Bakker, in het ziekenhuis lag, toen hebben 85 zorgmedewerkers daar in het ziekenhuis in haar medisch dossier gekeken. Dat was voorheen onmogelijk. Dus ondanks dat het medisch dossier zelf beter beveiligd is, kunnen er meer mensen bij. Dus dat is een van die risico's. Dus de schaal wordt heel erg anders. Een ander iets is dat je moet vertrouwen op de software van anderen. Dus ook voor zo'n medisch dossier. En allerlei bedrijven hebben dat natuurlijk ook. Dus PulseCure bijvoorbeeld, Citrix, daar hebben we een bekende lek in geweest. Nou, daar vertrouw je op als. Dus daarmee verbind je met je bedrijf. Daar blijkt daar een lek of een gevaar in te zitten. Ja, en dan moet je maar wachten tot zij dat oplossen. Maar je bent er wel afhankelijk van. Ja. En het laatste is eigenlijk dat. Je ziet dat we heel veel meer data weggeven en aan het verzamelen zijn. En wat je daarvan weet is, hoe meer data je verzamelt, hoe groter het risico dat je ook data ergens kwijtraakt. Nou, zie je bijvoorbeeld zo'n datalek bij alle kabels of bij garages. Of hoe meer er is, hoe meer er ook kwijtgeraakt kan worden. Duidelijk. We gaan in gesprek met een slachtoffer van een ransomware aanval, waar we het al eerder over gehad hebben. Ik nodig uit Rally.
Ja, dat moet voor de kijkers thuis toch een geweldig schouwspel zijn. Hoe snel iedereen van positie wisselt. En dan allemaal verschillende cameraperspectieven. Het is echt live, dus vertrouw ons daarop. Aan tafel gekomen inmiddels Rally Wachtel, de IT-manager van Sportfonds. Sportfonds is de uitbater van een aantal sporthallen en zwembaden. Eigenlijk door heel Nederland, waaronder ook hier in de regio. Een zwembad in Markelo. En jij bent, jullie zijn slachtoffer geworden op 10 november 2020 van een ransomware-aanval. Kun je daar iets over vertellen? Ja, het begon met een aantal meldingen bij de service desk dat een aantal van onze applicaties niet werkten, waaronder Citrix. En toen onze systeembeheerders probeerden te kijken, bleek dat zij er zelf ook niet meer in kwamen of deels in. Dus er is iemand naar het datacenter gereden. En toen we daar op de service keken, bleek dat er allerlei bestanden voorzien waren van allerlei extensies die we niet kenden voorheen. En dat er ook hier en daar briefjes, digitale briefjes achtergelaten waren. Met het verzoek of wij in contact wilden treden met een aantal cyberterroristen. We hebben daarop meteen alle stekkers eruit getrokken. En op 10 november, 8 uur, waren al onze servers offline. In de avond of in de ochtend? In de avond. Het is ook lekker dat aan het einde van je werkdag dat zoiets gebeurt. En we hebben het losgeldbriefje ook bij ons vanavond. Die wordt als het goed is op het beeld getoond. Dat gebeurde 8 uur 's avonds. Je collega belde, het is foute boel, we hebben het briefje gevonden. Daar staat op dat er contact gezocht moet gaan worden. En dat was ook het moment dat jij de directie in moest gaan lichten. Ja, de directeur bellen was niet het fijnste wat ik die dag heb gedaan. En die nacht is ook niet echt fantastisch geweest. Maar ik heb wel het vertrouwen gekregen van de directie om de aanpak te kiezen om het probleem op te lossen. En het allereerste wat ik heb gedaan is bellen met de cybersecurityverzekering. Die mij keurig om 6 uur 's ochtends terugbelde. Om te vertellen wat er nu weer ging gebeuren de komende 72 uur. Ja, want je moet dan een plan gaan maken in die eerste 72 uur. Wat was je verwachting helemaal aan het begin van het proces? Hoe lang het zou gaan duren? Nou, vanuit de klant en directie was het nou een weekje of 2 weekjes. En dan zijn we er wel uit. Ik had zelf eerder een realistisch plan van ongeveer 2 tot 3 maanden. Dus daartussenin zat dat spanningsveld. Je hebt helaas geen ongelijk gekregen daarin. Nee, na ongeveer 1,5 maand, 2 maanden hadden we de basisfunctionaliteit weer online. En nu na 3 maanden het grootste gedeelte van onze applicaties op een tijdelijke omgeving. En we zijn nu nog steeds bezig, we zijn nu ongeveer 1,5 jaar verder, om naar de permanente omgeving en de permanente infrastructuur te verhuizen. Wat was dan de eerste stap in je plan? Wat was de eerste strategische zet? Het herstellen van de backup. Ja. Maar het eerste plan was kijken wat hebben we nodig om weer te kunnen beginnen. En in feite komt het neer dat je een volledig nieuwe omgeving moet opbouwen. Want je huidige omgeving die is bezet. Je moet forensisch onderzoek doen. Je moet kijken welke data er weg is. Wat is er wel encrypted, wat niet. Want daar gaat ook nog wat tijd overheen. Wat kunnen we nog redden en wat hebben we daarvoor nodig? Ja, hardware was de allereerste. En was dat nog te krijgen? Ja, dat was geweldig in coronatijd. Alles was uitverkocht, dus we hebben echt ons helemaal blauw gebeld aan leveranciers. En met behulp van een aantal hele goede leveranciers en partners hebben we uiteindelijk wel hardware weten te krijgen waar we wat op konden draaien. Maar dat was echt wel het meest grijze haren bezorgende deel. Waar halen we iets vandaan waar we weer iets nieuws kunnen beginnen? Ja, want ik denk dat het goed is om... Je zei uit de gein natuurlijk de backup terugzetten. Dat is dus niet gelukt. Dus dat betekent dat je eigenlijk weer helemaal vanaf nul je omgeving op moet gaan bouwen. En daarbij zeg je hebt servers nodig natuurlijk. Ja. Hè? Dus dat is een ontzettende uitdaging. Want je gaf aan dat na 2 maanden dat de eerste dingen weer online kwamen. Betekent dat je dus 2 maanden geen toegang hebt gehad tot data? Nee, we hadden wel toegang tot data. We kregen mondjesmaat weer toegang tot data. En dat betekent dus dat we begonnen met e-mail. We hebben e-mail naar externe partijen. In dit geval naar Office 365 verhuisd. En andere data naarmate het beschikbaar kwam. Maar de strijd om de prioriteit. Welke data is het belangrijkst? Is het financiële data? Is het klantendata? Is het kassensystemen? Dat is ook een redelijk hartverscheurende strijd. Want je moet altijd tegen het grootste gedeelte van de mensen nee zeggen. Ja. En in coronatijd was financiële data belangrijk in verband met de overheidssubsidies die daar aan vastzaten. Gelukkig was het corona, dus onze baden waren dicht. En dat is het enige geluk wat we hebben gehad als bedrijf. Het grootste. Hoe zagen die 2 maanden eruit?
Nou, de eerste twee maanden was 7 dagen per week, 10 tot 16 uur per dag draaien. Sommige van de mensen van het team hebben zelfs nachten in het datacenter doorgebracht om haar data weer vrij te krijgen. En daarna werd het een stukje rustiger met 5 dagen per week, ongeveer 60 tot 80 uur per week stampen om het eruit te krijgen. En ja, dat heeft ongeveer totaal 5 maanden geduurd. Ja. Dus aan het einde ben je wel redelijk leeg. Ja, wij kennen elkaar al wat langer en ik zet het ook in de voorbeschrijving. Je bent een van de competentere IT-managers die ik ken. Absoluut. Maar als je nu terugkijkt op deze situatie, had je je beter voor kunnen bereiden? Ja, het ironische is, ik zit pas 1 jaar bij dit bedrijf, nu 1,5 jaar ongeveer. En dat was een van de eerste dingen waar ik op aan het focussen was. We moeten deze stappen nemen, maar je kunt niet in 1 jaar tijd zulke grote stappen in beveiliging nemen. En beveiliging kost geld. En het lastige is, je ziet niet wat de toegevoegde waarde is van die besteding, totdat je bent gehackt. En wat je ook niet weet is wanneer je het goed hebt gedaan. Want als je het goed hebt gedaan, merk je er niks van. Pas als je het fout hebt gedaan, als je de verkeerde keuze hebt gemaakt, dan merk je het. Ja. En waar de drempel ligt, is heel erg lastig. Je moet je fiets beter op slot zetten dan de fiets die ernaast staat. En dan hopen dat ze bij de fiets ernaast terechtkomen. Maar ja, dat je het slachtoffer kan worden, dat kan iedereen gebeuren. En als je nu een draaiboek zou moeten maken, wat is dan het belangrijkste stuk? Of waar begin je? Ja, het draaiboek is heel... Alles is vloeibaar op dat moment. Ja. Je weet niet waar je moet beginnen in feite. Maar het draaiboek is als eerste, stel je hardware veilig. Zorg daarvoor dat je iets hebt waar je naartoe kunt gaan. En zorg dat je risico zo veel mogelijk spreidt bij het herstellen. Want tijdens het herstel ben je extreem kwetsbaar. Ja. Je hebt 0 beveiliging, je hebt 0 dingen om terug te vallen. Hè? Want je hebt alles al verbruikt. En zorg dat je goede partners hebt waar je op kunt vertrouwen, die je ook helpen. Want je hebt nooit genoeg handen tijdens het herstel. Duidelijk. En wat heb je geleerd voor de permanente situatie? Nu dus de nieuwe omgeving, de 2.0 zo gezegd. Nou, de kosten voor het verzekeren... Wij waren verzekerd, of we zijn verzekerd tegen cybersecurity. Maar je moet daar ook nog een verzekering leggen. En dat heet hardware en infrastructuur. Dus het allerbelangrijkste wat we doen is netwerksegmentatie op een andere manier. En dat permanent toetsen. Maar nog 1 stap erboven is de backups. 1 backup is sowieso geen backup. Dat is in de industrie ongeveer standaard. Maar wij hebben er nu ook voor gezorgd dat de backups op een andere manier ingedeeld zijn. We hebben dan een air-gapped oplossing, een semi-air-gapped. Zodat de backup niet zomaar gehackt kan worden. En als die gehackt wordt, dat je nog eentje in een andere kluis hebt staan. En als die gehackt wordt, staat nog eentje in een ander datacenter, beheerd door een compleet andere partij. Ja. Zorg dat je backups in ieder geval in orde zijn. Duidelijk. Dit zijn denk ik voor veel van onze kijkers best wel technische of complexe maatregelen. Ik denk ook dat we kunnen ze natuurlijk ook straks in de vragenronde. Dus hoor je nu iets waarvan je zegt, ik wil echt weten wat het betekent. Zorg dat je hem in de live chat zet, zodat een van onze collega's daar een antwoord op kan geven. Maar waar ik even op in wilde zoomen is, je noemt een aantal oplossingen. Dat klinkt waanzinnig duur. En microsegmentatie, dat is best wel een technisch complexe beveiligingsmaatregel. Heb je dat budget gekregen nadat het misgegaan is? Of heeft dat... Is het een drijver geweest of had het al... Hoe gaat dat? Ja, het voelde in die tijd als chantage. Want ik moest zeggen, als je dit nu niet doet, dan kom je niet verder. Ja. En wij moeten significant meer uitgeven in de totale industrie, maar ook als sportfondsen, aan beveiliging. Beveiliging kost geld. Ja. En zoals ik net al zei, je weet pas hoeveel je te weinig hebt uitgegeven als het te laat is. Dus een aantal basisregels is multifactor authenticatie en dergelijke, zodat je nog met een ander apparaat moet bevestigen. Maar de gebruikers is tweede. Want die vinden al die beveiliging maar lastig. Want ik wil niet op een extra knopje indrukken om ergens in te komen, of op mijn telefoon klikken om verder te komen. De gebruikers ervaren beveiliging als iets vervelends. Ja. Dus het spanningsveld tussen wat is een minimale beveiliging en wat is een minimale belasting van de gebruikers. Dat is een leuk spel. Een enorme uitdaging. Voor nu hoop ik dat we in ieder geval aan de bewustwording van de ondernemers bij hebben kunnen dragen. Ontzettend bedankt voor het delen van je verhaal. Straks ben je nog bij ons aan tafel voor de live Q&A, waarbij mensen vragen kunnen stellen via de chat. En die gaan we dan met elkaar proberen te beantwoorden. Super, ja. Dankjewel. Graag gedaan. Ja, ook weer totale magie. We zijn weer gewisseld van de tafelschikking. Annette, weer terug.
Dankjewel. Zoals je in de introductie hebt gezegd, ben jij de superuser cyber binnen Univé. Dus jij adviseert je collega's, je adviseert klanten op het gebied van cyber. En we gaan het hebben over de drie meest voorkomende cyberschades voor bedrijven, waarbij eigenlijk stipt op één op dit moment ransomware staat. En ransomware kwam in mijn introductiestuk eigenlijk al terug. Het is ook in het verhaal van Huib leidend geweest. En ook bij Rally kwam ransomware terug. Maar stel me nou voor, dat gebeurt mij. Wat moet ik dan doen als ondernemer? Wat kan ik dan met Univé en de cyberhulp? Hartstikke vervelend als het je overkomt. Maar op het moment dat je denkt dat het je overkomt, bel de cyberhulpdesk. Mijn collega René heeft het al aangegeven. Deze is 24/7 bereikbaar voor alle klanten van Univé. En die gaan kijken om de data die dan gelokt is, hoe ze dat kunnen zoveel mogelijk te beperken. En in de toekomst dan ook te voorkomen. Ja, dat is echt super, want als ik van Rally begreep ik dat de eerste 72 uur cruciaal zijn. Dat is eigenlijk het spannendste stuk. Dus dan kan ik terecht bij Univé kosteloos om mij te helpen om de eerste stappen te zetten naar herstel toe. Ja, zelfs midden de nacht. Nou, geweldig. En houdt het daar ook op? Dus ik bel voor advies voor de eerste 72 uur of gaat het verder dan dat? De helpdesk gaat zeker verder dan dat. Zelfs als er nog helemaal niks gebeurd is, kun je informatie inwinnen en advies inwinnen. Heb je daarnaast een aansprakelijkheidsverzekering, een zakelijke aansprakelijkheidsverzekering of een inventarisverzekering met een uitgebreide dekking? Nou, dan biedt die verzekering ook nog de mogelijkheid tot een vergoeding. Onder andere op de aansprakelijkheidsverzekering een aanspraak van derden. Hè? Dus als gegevens zijn openbaard van anderen en die gaan aanspraak bij jouw bedrijf zetten. Krijg je vergoeding uit, maar ook het vergoeding van forensisch onderzoek. En de communicatie naar buiten toe op het moment dat er toch een negatieve vibe over je bedrijf heen hangt. Dat je kunt communiceren naar buiten wat er precies gebeurd is. En dan op de inventaris, de uitgebreide dekking. Daar proberen we, daar gaan ze in ieder geval mee kijken hoe ze de gegevens die dan kwijt zijn geraakt terug te halen, te herstellen. Als dat niet lukt, dan te vervangen. En je kan toch gewoon het losgeld betalen en dan krijg je je data als het goed is weer terug. Ja. Daar kiezen jullie wel of niet voor? Nee. Univé heeft er echt heel duidelijk voor gekozen dat niet te vergoeden. Het is een keuze van de ondernemer zelf om dat te betalen. En dat vergoeden wij op dit moment niet. Oké, helder. Wat voor soort bedrijf moet ik zijn om me hier zorgen om te maken? Of kun je daar iets over vertellen? Ja, we kennen verschillende soorten gegevens die gehackt kunnen worden. Denk aan persoonlijke gegevens. Vooral bij een webshop zie je dat die adresgegevens hebben van klanten opgeslagen. Daarnaast de automatisering in systemen. Veel in de agro zien we dit op dit moment terugkomen bij de melkrobots. Maar ook de klimaatbeheersingssystemen. En dan hebben we de intellectuele eigendommen, zoals auteursrechten. Oké, duidelijk. Hoe kan ik klant worden van Univé, zodat ik gebruik kan maken van die vangnetdekking? Want dit klinkt fantastisch. Ja, zeker. Dat kun je bellen, mailen, op de website kijken. En dat zal aan het einde van dit event getoond worden, waar je ons kunt bereiken. Super, dankjewel. We gaan door met de nummer 2 en 3 meest voorkomende cyberschades bij bedrijven. Dankjewel, Annette. Ja. Oké, we gaan verder. De nummer 2, dat is CEO-fraude en phishing. En CEO-fraude is op dit moment een vorm die enorm aan populariteit wint. En het meest bekende bericht in dit genre, dat zal u wellicht herkennen als het scherm wat nu open staat. Dat is namelijk dat er om een betaling gevraagd wordt van de ene collega naar de andere. Meestal van directie naar de administratie toe. En het gaat vaak om hele willekeurige bedragen. Ze worden ook eigenlijk altijd onder spoed aangevraagd. En de gedachte hierachter is dat er informatie van het internet gebruikt kan worden voor dit soort aanvallen en de voorbereiding hiervan. Dus nou, wat er gebeurt, je kijkt op LinkedIn en dan kun je vervolgens wel zien hoe iemand heet en wat zijn functie is. En als je een beetje googelt, dan kun je ook wel zien hoe e-mailadressen ongeveer opgebouwd zijn. Dus voornaam.achternaam of alleen de voornaam @hetdomein.nl. En op die manier wordt er een berichtje samengesteld. Dit is een scenario wat heel erg veel voorkomt, maar eentje die we enorm aan populariteit zien winnen, dat is deze. En ik weet dat het bericht niet zo heel erg mooi opgemaakt is en allemaal een beetje vaag is, maar het scenario is heel erg interessant. Wat de cybercrimineel hier probeert, is het versturen van
van een e-mailtje naar de salarisadministratie met de vraag of het bankrekeningnummer voor salarisbetaling de komende maand gewijzigd kan worden naar iets anders. En dat wordt gedaan vanaf Gmail-adres. En dan is het eigenlijk gewoon de voornaam, punt, achternaam van die persoon en Gmail. Dus die vrij te registreren is, wordt die geregistreerd. Anders wordt er een willekeurige cijfercombinatie achtergezet. En daarmee wordt dat mailtje naar de salarisadministratie gestuurd. En dat is eigenlijk ontzettend slim. Want dit is voor spamfilters niet meer te detecteren. De logische eerste ingeving is natuurlijk dat je dit allemaal gaat proberen te blokkeren en af te vangen in je spamfilter. Maar dat dat niet helemaal zo werkt, dat wil ik kort uitleggen. Een spamfilter werkt als volgt. Je hebt een verzendende kant, je hebt een ontvangende kant en ergens vliegt dat e-mailtje over de digitale snelweg door een spamfilter heen. En de spamfilter doet eigenlijk iets heel simpels en dat is de beoordeling tussen 1 en 10, waarbij 1 absoluut veilig en 10 absoluut onveilig is. De systeembeheerder die stelt ergens een grens in. Die zegt, nou, alles wat gevaarlijker is dan 7, dat moet de spambox in. Alles minder gevaarlijk dan 7, dat mag de inbox in. Dat betekent dus dat die 6, die komt wel door de spamfilter heen. De spamfilter heeft wel getwijfeld, maar die gebruiker weet dat eigenlijk helemaal niet. En zo'n spamfilter baseert zijn score eigenlijk op een aantal dingen. Dus de afzender, is dat wel daadwerkelijk de afzender of imiteert die persoon dat? Staan er hele gekke bijlagen in het mailtje? Zijn er linkjes in de e-mail die misschien heel erg verdacht zijn? Het mailtje wat we net zagen van die salarisadministratie, er zat eigenlijk geen van deze dingen in. Dus het is voor een spamfilter letterlijk onmogelijk om dat af te vangen en om zo'n mailtje tegen te houden op het moment dat het gewoon van een Gmail-adres komt en op het moment dat daar alleen maar tekst in staat met een verzoek. Dus het is ontzettend belangrijk dat niet alleen jij als ondernemer, maar ook de mensen in jouw bedrijf absoluut alert zijn op dit soort vormen van cybercriminaliteit. Zoals Rally ook zei, het begint ook bij de gebruiker. Die is ontzettend belangrijk in de cybersecurity-strategie in het algemeen. De derde meest voorkomende vorm van digitale schade bij bedrijven, dat heeft met digitale afpersing te maken. En ook hier zien we een enorme toename. En dit mailtje is best wel lang, maar we gaan er een aantal accenten uitpikken. Je krijgt dit mailtje binnen, onaangekondigd. En hier wordt gezegd, we are Fancy Bear, we have chosen your company as target for our next DDoS attack. Nou, wat betekent, we zijn van de Defensie Bear-bende en wij gaan een DDoS-aanval uitvoeren op jouw bedrijf. En een DDoS-aanval is een aanval waarbij er zoveel verkeer op jouw omgeving afgevuurd wordt dat het niet meer reageert en onbereikbaar wordt. Stel je voor, je hebt een webwinkel en het is, je verkoopt schaatsen en de winter begint net, dan is dat natuurlijk een gigagroot probleem. En op dat moment krijg jij dit mailtje binnen. Please perform a Google search for Fancy Bear and Mirai botnet to have a look at some of our previous work. Your network will be subject to a DDoS attack starting from ransom deadline in dit geval. Er is nog geen datum ingevuld. Als we naar het tweede groene blokje kijken, dan staat er we are willing to retain from attacking your server for a small fee. In andere woorden, betaal ons wat geld, in dit geval 1 bitcoin. En dat is op dit moment ergens rond de 50.000 euro, als ik me niet vergis. Dus voor 50.000 euro zullen wij je niet aanvallen. Geen zorgen, je hoeft alleen maar 50.000 euro te betalen. Ik kan me voorstellen dat je als organisatie hier ontzettend zorgen over maakt. Wat moet je doen? Want stel je voor dat ze het echt doen. Nou, dat is eigenlijk ook het vervelende achter deze aanval. Het is gewoon verzonnen. Dus het is helemaal niet Fancy Bear, of tenminste zover ze tot nu terug kunnen leiden. Die aanval wordt nooit uitgevoerd. Het is gewoon alleen al het dreigement waardoor ze organisaties proberen te overtuigen om geld over te maken. En in dit soort gevallen is het natuurlijk fantastisch dat je de cyberhulp in kunt schakelen voor een extra paar ogen en wat meer advies. Eentje die jullie misschien bekender voor zal komen is sextortion, zoals het genoemd wordt, sextortion campagnes. En daar is in het eerste groene blokje gezegd, I do know that JOS123 is one of your passwords. Oftewel, een van jouw wachtwoorden staat in dat berichtje. En de grap is dat het ook heel vaak inderdaad nog een kloppend wachtwoord is wat jij wellicht op een andere dienst gebruik hebt. En wat ze zeggen nadat ze je hebben gedreigd met jouw wachtwoord is dat ze je gefilmd hebben terwijl je naar pornosites keek en vervolgens die beelden gaan publiceren op het internet als je niet heel snel een losgeldbedrag betaalt. Ook hier geldt dat ze helemaal die beelden niet hebben, maar alleen maar jouw wachtwoord. En dit is het grote probleem met datalekken. En dus ook waarom als er in de krantenkoppen datalekken ontstaan, je daar bewust van moet zijn wat voor impact dat kan hebben. Want datalekken veroorzaken weer andere datalekken. Nou, wat is nou eigenlijk een datalek? Bij een datalek lekt er data. En dat kan bijvoorbeeld een database zijn. En een database klinkt een beetje lastig en klinkt ook misschien technisch, maar een database is eigenlijk niets meer dan een gigagroot Excel-bestand. En ik heb dat Excel-bestandje in het midden even nagemaakt. Dat kan bijvoorbeeld bestaan uit kolom A en B, waarbij kolom A e-mailadressen zijn, bijvoorbeeld het voorbeeld.nl, voorbeeld 2 het voorbeeld.nl, etc. En kolom B, de wachtwoorden van gebruikers zijn
met dat e-mailadres. Nou, bijvoorbeeld LinkedIn, die kwam ook al even eerder voorbij, is in 2016 gehackt. Zijn er 32 miljoen gebruikersnamen en wachtwoorden gestolen. Waaronder die van mij op dat moment, waarbij mijn privé-e-mailadres gelekt is en mijn wachtwoord. Vervolgens gaan cybercriminelen een scriptje schrijven. Dus die pakken die hele grote database, 32 miljoen gebruikersnamen en wachtwoorden. En die zeggen, verstuur e-mailtje met stukje tekst. Plaats daar het wachtwoord en verstuur die naar het adres wat er in diezelfde regel bij staat. En op deze manier is het mogelijk om met 50.000, 100.000 e-mails tegelijk dit soort campagnes uit te voeren. En is het enige unieke het scenario. Die scenario's herkennen we. Cybercriminelen gaan uiteindelijk weer een ander scenario bedenken. En zo begint eigenlijk het hele riedeltje weer opnieuw. We gaan door. Ik ga weer terug naar de tafel. We komen bij de live Q&A. De eerste vraag die ik eigenlijk alvast voor Annette heb is... Nou, we hebben nu een paar van die mailtjes voorbij zien komen. Dus ik mag met dit soort mailtjes de cyberhulp bellen voor advies. Jazeker. Ja, kun je altijd bellen voor advies. Super. Ja. Dat is heel erg fijn om te weten. Huip, ook een vraag aan jou. Tenminste, die ik alvast heb. Is, wat heb je tips voor de ondernemers in de regio van Univ Oost? Ja, nou, ik heb niet specifiek tips voor de ondernemers hier. Maar... ik heb nu me 8 jaar verdiept in dit onderwerp en ik zie eigenlijk 2 dingen. Dat er heel veel ongemak is bij mensen om hoe hiermee om te gaan. Dus hoe ga je om met digitalisering? Mensen begrijpen het niet allemaal. Je ziet een smartphone, maar je weet eigenlijk helemaal niet wat er precies op dat apparaat gebeurt. Dus waar gaat een WhatsApp-berichtje eigenlijk langs? Door wat, nou, en ik, mijn advies zou zijn, verdiep je er in ieder geval in. Het is niet heel eng. Het hoeft niet per se af te schrikken. We hebben allemaal enge verhalen hier misschien gehoord. Maar het hoeft niet af te schrikken. En ik denk dat je, als je weet wat er kan, kun je ook een beetje gaan beschermen. En een van de dingen die je dan zou kunnen doen, is in ieder geval kijken, ga er nou vanuit dat je gehackt wordt. Hè, toch gebeurt dat de meeste bedrijven uiteindelijk wel een keer. Wat wil je dan in ieder geval voorkomen? Dus welke data is zo belangrijk voor je, of welke systemen zijn zo belangrijk, dat je die in ieder geval, via een goede backup bijvoorbeeld, ergens apart zet. Dus wat zijn je kroonjuwelen, ja, zeg maar. Dus in mijn geval zou dat zijn, als ik word gehackt, dat is heel vervelend. Maar dan wil ik in ieder geval niet dat mensen weten wie mijn bronnen zijn bij geheime diensten. Want dat is het allerergste. Ik heb een vertrouwensband met die mensen. Ja. Dus dat moet ik in ieder geval voorkomen. Duidelijk, super. Je wilt er nog verder gaan. We gaan nu door naar de vragen die van de kijkers thuis binnen zijn gekomen. De eerste vraag is het aan te raden aangifte te doen als ik slachtoffer ben geworden? Of raadt de Univ Cyber Helpdesk dit al aan? Dat zou ik aan jou willen stellen, Annette. Nou, ik zou zeker wel aangifte doen. Alleen al om de cijfermatig te kunnen kijken hoeveel incidenten er eigenlijk al van die plaatsvinden. Ik denk dat heel veel mensen dat niet melden, waardoor we eigenlijk al misschien minder van weten wat er eigenlijk allemaal al gebeurt, dan daadwerkelijk dat mensen ook echt gehackt worden of daarin problemen krijgen. Ja. Helder, super, dankjewel. We gaan door naar de tweede vraag. Als ik betaal bij ransomware, loop ik dan niet nog meer risico de volgende keer en krijg ik mijn bestanden eigenlijk wel terug? Wat ik denk wat heel belangrijk is om te noemen is dat cybercriminelen die vertrouwen op het businessmodel. Dus dat betekent dat op het moment dat er je wordt geïnfecteerd, dus het eerste wat je gaat doen is googlen op een pc die nog niet geïnfecteerd is, wat je moet doen. En op het moment dat je daar reviews vindt van mensen die zeggen, ja, maar je krijgt mijn bestanden helemaal niet terug, is natuurlijk het laatste wat je gaat doen is betalen. Dus cybercriminelen hebben er daadwerkelijk baat bij dat er betaald wordt en dat ze ook daadwerkelijk ook hun bestanden weer teruggeven. Toch, Huip? Ja, nee, absoluut. Dus het is ook vaak een hele goede helpdesk. Ja. En het is ook wat ik heb gezien, ik heb veel van die onderhandelingen gezien, uitermate vriendelijk. Valt ook echt altijd over de prijs te onderhandelen. Ook al zeggen ze in eerste instantie van niet. Zij willen dat er betaald wordt en jij wil dat je de data terugkrijgt. Ja. En wat je vaak ook nog wel krijgt is op het eind van hoe zijn ze binnengekomen. Dus, en dat kunnen soms echt technische papers zijn. Van kijk, let hierop. Dit had je niet goed. Dit had je niet goed. Hier moet je op letten. Zet dat voortaan dicht. Zeg het waar. Ja. Wel duur betaald cyberadvies over het algemeen. Dat kan nou ja, dit is de afweging. Hè. Voor sommige bedrijven is de afweging vrij simpel. Ja. 1 miljoen betalen of 10 miljoen en een half jaar verder. Ja. Ja. We gaan door naar de volgende vraag. Die is aan Rally. Had sportfondsen een plan hoe om te gaan met de situatie of was het intuïtief handelen? Er was een plan, maar een groot gedeelte is intuïtief handelen, omdat je wordt geleid door situaties. Dus op het moment dat je een plan hebt om een backup te herstellen, maar blijkt dat je de oude hardware nog ter beschikking moet stellen van forensisch onderzoek, ja, dan kun je een deel van dat plan herschrijven, ja, op dat moment.
Ja, want je hebt ook aangegeven, we waren bijna ISO 27001 gecertificeerd. Het is toch een redelijk zware norm voor informatiebeveiliging om aan te voldoen. En je had er goed over nagedacht, alles was goed voorbereid, technisch overwogen. En toch kom je inderdaad toch weer voor verrassingen te staan. Ja, en die verrassingen komen ook voor omdat hackers op een andere manier binnenkomen dan je had voorzien. Dat is altijd op een andere manier dan je had voorzien, anders had je de deur wel dicht. Ja. En dat geeft die volatiliteit in wat je dan moet doen. Ja. En je plan aanpassen. Helder. Dan hebben we een vraag voor Huib. Waarom worden de cybercriminelen zoals we die zagen in het filmpje uit Rusland niet opgepakt door de Russische autoriteiten? Omdat het deels een verdienmodel is voor Rusland. Rusland profiteert mede van de inkomsten die zij in het Westen hebben. Een van de bekendste was Bogachev. Die heeft jarenlang met zijn Zeus malware allerlei... begon bij Nederlandse banken in 2007 al. Nederlandse banken, de rest van de wereld, leeggeroofd. En op een gegeven moment zag je dat zijn malware, die er dus op was gericht om financiële informatie te stelen, ook gewoon inlichtingen op zoek ging naar inlichtinginformatie in de computers van slachtoffers. Ja. En het was zulke specifieke inlichtinginformatie, dat kon maar één ding betekenen. Namelijk dat de Russen gewoon een deeltje hadden gesloten. Jij zit hier veilig, maar dan ga je in die computers ook op zoek naar inlichtingen voor ons. Dus het is gewoon een... ze worden gedoogd. Ik heb wel eens gehoord, hè, ik weet niet of dat helemaal waar is, maar dat de virus ook geschreven wordt op een manier dat als ze merken dat ze op een Russische computer terechtkomen, dat ze niet effectief zijn of minder. Bijna bij alle ransomware is zo dat als ze op een toetsenbord stuipt met Cyrillisch schrift, dat die niet wordt geunpackt, zeg maar. Dat die niet verder wordt geïnstalleerd. Ja, dan gaan ze automatisch weg. Ze kan, dus als je nou Russisch leert, dan ben je ook beschermd tegen ransomware. Goeie tip. De volgende vraag is, moet ik een datalek melden? Ik denk dat daar het enige antwoord helaas ja op is. Ik snap dat het een hele vervelende situatie is dat je liever niet openbaar wilt met die informatie. Alleen het is een wettelijke verplichting, onder andere met de komst van de AVG, maar daarvoor was het eigenlijk ook al van toepassing. De wet meldplicht datalekken. Moet je binnen 72 uur bij de autoriteit persoonsgegevens datalekken melden waarbij er inbreuk is op persoonsgegevens. En persoonsgegevens zijn ontzettend divers, maar op het moment dat het voornaam en achternaam is, weet je 100% zeker dat je met een persoonsgegeven te maken hebt. Even kijken, we gaan straks nog de live hack doen. We hebben nog tijd voor één laatste vraag. Wat is een goede eerste stap om als bedrijf te starten met cyberbeveiliging? Ik ga het toch nog even stellen. Nou ja, kijk, ik vond wat jij zei net wel aardig over die fiets. En volgens mij is dat ook de hele gedachtegang. Dus het is heel normaal om je fiets op slot te zetten. Waarom doe je dat? Omdat je ervan uitgaat dat als je dat niet doet, dan ben je hem kwijt. Maar de meeste mensen die kopen een dure iPhone, 1000 euro. En die hebben geen fatsoenlijke paswoordmanager, omdat dat te veel gedoe is. Dus die gebruiken overal hetzelfde wachtwoord. Ik zou betogen dat het veel slimmer is om die paswoordmanager te gebruiken dan je fiets op slot te zetten. Want die fiets is veel minder waard uiteindelijk dan als je je smartphone kwijt bent. Dus begin met dat. Ja, er zijn zoveel basale dingen die je kan doen. Nou, dit is er eentje van. Ja. Rally, jij nog een tip? Starttip? Extra tip. Ja, zorg dat je voldoende inzicht in hebt in welke data je hebt en welke gevoelig zijn en niet. En beveilig dat ook voldoende. Inderdaad, net als de fiets. Je moet zorgen dat je beter beveiligd bent dan je buurman. Maar vooral het inzichtelijk maken wat belangrijk is en niet belangrijk. En zorg dat je voldoende retentie hebt, opslagtermijn. Want je kan wel een week backup hebben, maar het kan best zijn dat ze al 3-4 maanden binnen zijn. En dan wil je toch wel ietsje verder terug in de restore dan die week. Ja. Dus dat is ook een belangrijke, in ieder geval voor ons. Duidelijk. Annette? Jij nog een eerste tip? Waar moet je beginnen? Laat je goed informeren. Elke organisatie is anders. Elke onderneming is anders. En neem contact op met een adviseur van Unive om te kijken waar liggen de risico's. En volgens mij kom je nog uit op een scan vanavond. Ja. Dus zeker dat toepassen binnen je organisatie. Ja. Duidelijk, ja. Dat zou ook absoluut mijn tip zijn. Voer een scan uit. Dus kijk aan de buitenkant van je netwerk. 65% van de Nederlandse bedrijven blijkt ergens een voordeur open te hebben staan zonder dat ze daar daadwerkelijk weet van hebben. Er zijn een aantal oplossingen. We gaan er straks nog eentje introduceren waarmee je eigenlijk heel eenvoudig kunt zien wat voor voordeuren er open staan en ook met een simpel advies erbij hoe je die voordeuren weer af kunt sluiten. We gaan door naar het laatste onderdeel van deze avond. We lopen een klein beetje uit de tijd. In de Champions League begint straks, dus laten we vooral doorgaan met de live hack demo.
Welkom bij het allerlaatste gedeelte van ons programma van vanavond. We gaan proberen live een telefoon te hacken hier in de uitzending. En daarvoor heb ik een telefoon meegebracht, een Android-telefoon. En wat we gaan proberen te doen is een remote access tool te installeren. En remote access tools, die zou je kunnen kennen als je wel eens met je IT'er belt. Want TeamViewer is bijvoorbeeld ook een remote access tool. Wat het doet is, het geeft toegang op afstand om een apparaat te kunnen bedienen. En bij TeamViewer is het geval dat je kunt zien wat de gebruiker aan de andere kant aan het doen is. Je ziet de muis bewegen, je ziet dat die persoon ingelogd is. Maar bij de remote access tool die ik op deze telefoon wil gaan installeren, daar zie je dat niet. Het scenario waar we ons in begeven is dat het hoog tijd is om een update van je bank-app te gaan installeren. Dus als het goed is, gaat er nu een sms'je op de telefoon binnenkomen, waarin de bank mij meldt dat er met spoed een update uitgevoerd moet gaan worden. En ja, zoals je kunt begrijpen, wil ik dat natuurlijk zo snel mogelijk doen. Spoed, voer een update uit om uw bank-app veilig te houden. En dan klik hier op de link die er onderaan in dit berichtje staat. Ik ga voor link openen. En inderdaad, dit is de website van mijn bank, want ik bankier al jaren bij Demo Bank, geweldige bank. En ik kies ervoor om het bestandje hier te gaan downloaden. Nou, hier zie je aan het downloaden. Duurt eventjes. Nou, de app is vervolgens gedownload. Ik kies om deze te gaan installeren. En dat is hij nu aan het doen. De app is inmiddels geïnstalleerd. Ik wil deze update heel graag zien en ik besluit de app te openen. Nou, wat we hier zien is Kali Linux. En ik weet dat dat heel erg complex klinkt, maar dat valt heel erg mee. Kali Linux wordt gebruikt door beveiligingsonderzoekers. En die kunnen dat doen om allemaal ethisch hackwerk uit te voeren. En ethisch hacken betekent dat je in opdracht van een bedrijf gaat kijken waar de zwakke plekken zitten. En binnen deze omgeving zijn er allerlei soorten applicaties alvast voor geïnstalleerd die je kan gebruiken om mijn onderzoek mee uit te voeren. Het voordeel is dat dat bestaat en dat er heel veel handleidingen zijn. Het nadeel is dat dat bestaat en dat er heel veel handleidingen zijn. Dus dat betekent dat het ook voor mensen met minder goede intenties een hele goede manier is om vervolgens een hack mee uit te voeren. Ja, ik weet dat het ook hier dat het er niet uitziet als een standaard applicatie die je gewend bent, want normaal kun je met je muis op allerlei dingen klikken. Maar nu moet ik commando's intypen en eigenlijk werkt het principe hetzelfde. Normaal is een klik op een icoontje ergens hetzelfde als het invoeren van zo'n commando. En het eerste commando wat ik wel eens zou willen proberen, dat is webcam-stream. En de naam die zegt het eigenlijk al, ik wil vervolgens gaan streamen wat er op de webcam op dit moment beschikbaar is. Ik moet even kijken naar het goede bestandje wat is aangemaakt, dat is deze. En die open ik en als het goed is, kun je nu zien wat er op de telefoon gebeurt. Dus we zien inderdaad nog wat andere mensen staan en ook hier zien we inderdaad dus de telefoon en het beeld wat de telefoon geeft. Even kijken. Het volgende commando wat ik graag wil zien, dat is dat ik een dump wil van alle sms-berichten die op dit moment op de telefoon staan. En even kijken, ook hier wordt nu een bestandje voor gegenereerd. Dat is dit bestandje. En als ik die open, dan zie ik dat er één inkomend bericht is die zegt: spoed, voer een update uit op mijn bank-app. En dat is inderdaad het sms'je wat ik binnen heb gekregen waarmee ik de update binnenhaalde. En waar het nu interessant wordt, is dat ik nu dus ook multifactor authenticatie zou kunnen afvangen. Dat wordt nu op dit moment gezien als een van de heilige gralen in de beveiliging. Dat is dat je een gebruikersnaam invult en een wachtwoord, en dat je vervolgens nog een sms-code moet gebruiken om vervolgens mee in te loggen. En ik heb even een nep-sms laten maken en die wordt als het goed is nu verstuurd richting de telefoon. Even kijken, ik wacht even tot die binnenkomt. Zo, en dat is een berichtje van zogenaamd Microsoft. En hierbij is mijn multifactorcode UNIV2021. En als ik als cybercrimineel dus op afstand vervolgens heb ik het gebruikersnaam ingetypt op de inlogpagina en het wachtwoord. En nou zou ik ook nog willen weten wat voor multifactor authenticatiecode er verstuurd is. Dan is het enige wat ik nog hoef te doen om op te halen en vervolgens weet ik ook die code. En daarmee kan het dus heel goed zijn dat de administratie, de financiële administratie, open te breken is. Die wordt heel erg vaak met multifactor authenticatie beveiligd. En dat betekent dus dat ik bijvoorbeeld crediteurenadressen aan kan passen, spookfacturen in kan boeken en op die manier dus alsnog geld kan verdienen als cybercrimineel. Nou, hiermee zou ik ons programma van vanavond willen beëindigen. Ontzettend bedankt voor de tijd en voor de aandacht. Zoals al eerder gezegd, bieden we ook nog een cyberscan aan. Dus dat zorgt ervoor dat je als organisatie heel eenvoudig kunt weten wat voor risico's er op dit moment in uw netwerk zitten. Vanaf de buitenkant, 65% van alle bedrijven heeft de digitale voordeur openstaan. En met deze scan kunt u heel erg makkelijk vaststellen of dat bij uw organisatie ook het geval is.
is. Dus kennis aan te vragen via sherlock.nl/univé. Komt als het goed is ook in beeld te staan. En dan geef ik het woord weer aan René om af te sluiten. Heel erg bedankt en een hele fijne avond. Ik denk dat dat een van de belangrijkste vertrekpunten is. We zeiden straks, denk als ondernemer na waar je kwetsbaar bent. Maar heel veel ondernemers weten niet waar ze moeten beginnen. Ik denk dat het uitvoeren van een goede scan een heel goed begin is. De rest ben voor nu om de mensen te vragen om nog even te blijven hangen als ze nog vragen hebben. Want onze live chat staat nog gewoon open. Dus schroom niet, stel nog gewoon de vragen die je hebt. En u krijgt van ons rond 9:30 wat er nog een mail in je mailbox naar je mailbox verstuurd. Waarbij je de feedback kunt geven op deze avond. Want wij willen vaker dit soort zaken organiseren voor onze leden. Ja, en dan wordt uw mening erg op prijs gesteld. Maar dan kunnen we het de volgende keer nog een beetje beter doen. Voor nu rest mij om jullie te bedanken voor het kijken. En zorg dat je veilig blijft. Fijne avond.